Welkom weer bij een nieuwe aflevering van In mijn eentje op pad. En wij zijn hier aangeland bij Puur aan de schitterende West-Vlaamse kust. En Welkom, Frank de Reuzenaap. dag Frank, Jan Rubbes Dag Jan. van RTV Scheldemond, In mijn eentje op pad. Ik zie het. En wij zijn niet alleen van RTV Scheldemond, maar ook van de kijkers denk ik heel geïnteresseerd hoe dat met Puur is. Nou, ik zou bijna voorstellen, Jan, laten we bovenop de dijk gaan kijken, dan kunnen we het goed zien. Gaan we doen? Gaan we doen. Oké, nou gaan we die kant op zeker. Ik volg. Goed Frank, we staan hier bij het paviljoen Puur, hier aan de prachtige kust van West-Vlaanderen. Hoe was dat in oktober toen het hier allemaal gebeurde? Vertel. Ja, 5 oktober rond 2:15 's middags, Jan, ontstond er bij ons brand in de meterkast. Je voelt nu een hele koude wind. Die dag was het prachtig weer. Er zaten ongeveer 100 mensen op het terras. En er zaten 2 of 3 tafeltjes binnen. En rond 2:15 begon de brand eigenlijk doordat het licht begon te knipperen. En onze mensen in de gaten hadden dat er in de meterkast iets niet in orde was. Zo is het eigenlijk ontstaan. Wat gebeurt er vervolgens? Ja, 2:15 nogmaals, licht knippert. Een van de medewerkers loopt naar de meterkast. Die hoort daar een enorm geruis in die kast. En die twijfelt niet, kijkt naar zijn collega en pakt uiteindelijk het brandblusapparaat en spuit op die kast de brandblusser, de schuimblusser, helemaal leeg. Dat was ongeveer 2-3 minuten nadat zeg maar, het geluid was ontdekt. Zo is het eigenlijk begonnen. Nou, vervolgens zien we dat die meterkast heel even koelt. En eigenlijk kort daarna in alle hevigheid komt de kortsluiting terug. Het was in de bovenste groep. En op het moment dat dat gebeurd is, is er door een van onze mensen geroepen: jongens, we moeten evacueren, want dit gaat fout. En op het moment dat we dat gedaan hebben, is 112 gebeld. En dat is eigenlijk 4-5 minuten na het ontstaan van de brand gebeurd. En dan was iedereen eruit, gelukkig, zonder schade, zonder problemen, zonder menselijk letsel. En zo is het ontstaan. Hoe zit het eigenlijk met de organisatie? Jij bent intensief hier bij het paviljoen betrokken, maar hoe zit het verder in de organisatie? Nou, ik zal je dat vertellen, Jan. We hebben in principe 2 eigenaren die dit exploiteren. De familie Van Damme, die aan de andere kant de camping hebben. En Erik heeft daar de dagelijkse leiding vanuit de familie. En Erik is mede-directeur hier op Puur. Dat betekent dat wanneer er bijzondere beslissingen zijn, denk aan nieuw personeel of grote investeringen, dan bespreken we die met z'n tweeën uiteraard. En de dagelijkse gang van zaken en de leiding die heb ik. En ja, zo proberen we er een leuk en mooi bedrijf van te maken. Waar het niet alleen goed te oefenen is om eens een keer wat te eten of te drinken, maar waar ook het personeel graag wil werken. En dat is wel heel belangrijk. Ja, en hoe is de situatie nu? Ik zie dus dat ze al het vloer gelegd hebben en verder? Ja, we zijn nu zover dat we uiteindelijk de bouw aan het doen zijn bovenop de vloer. De palen zitten erin. De bedoeling is dat deze week de ruwbouw van het gebouw een heel eind deze kant uit komt. De verwachting is dat we volgende week, dus als de ruwbouw aan de buitenkant een heel eind klaar is, dat we volgende week, mits het weer blijft zoals vandaag, want dat is wel een voorwaarde, dat we dan het dak erop kunnen leggen. En dat we rond 6, 7 mei de elektricien en de loodgieter mogen verwelkomen, die dan met behoorlijk wat mensen in de komende weken aan de slag zullen gaan. En er vragen ook heel veel mensen: wanneer ga je weer terug open? Nou, we streven ernaar om voor het zomerseizoen, en dat begint op 1 juli, laten we maar zo zeggen, dat we rond die periode open moeten kunnen. Alles wat eerder is meegenomen en alles wat later is, zal dan waarschijnlijk komen door het wat mindere weer als we dat gaan hebben de komende weken. Want daar ben je heel erg van afhankelijk als je hier gaat bouwen. Ik kom weer langs, want ik ben in training voor de kustwandelmarathon. En waar kan ik beter trainen als hier op dit gebied? Hè? Nou, dan ben je op de helft, hè? Dus, Ja, oké, nou dankjewel. Dankjewel. Oké, Frank.
Dit was weer een aflevering van In mijn eentje op pad. En ik zie u en allen bij Puur van de zomer.